ken Bimmen. Wat was dat dan? Praat maar Fries. We hebben nog 60 seconden of zo. Huh? We hebben nog een op 10. Godver, wat maar zeggen. Ja, ik ben ze uil. Nee. Ik kan de game niet meer. Oh ja, dat is Leeuwarders, hè? Zijn hart die is Fries vertalen. Oh. Deze hier, hè? Oh, Dat is verder Dijkstra. Ja, hele camera's goed. Hoi. Is dit toch vaker hier dan? Ja, ik krijg helemaal Ik ben ze uil. Ik kan de game niet missen. Het zit ze. Ik ga even met die praat. Ik ben ze uil. Hij staat even in de gaten. Nou, ik ga even jongens.